Welcome, this is the energy vibration Lezing voor de Kreeft Sun, Moon and Rising sign. Het is de second week van juli 2017 en de week begint vanaf de 7 tot en met de 13. Whatever de situatie is in deze week, wees voorzichtig en eerlijk over bepaalde dingen. In je leven, daar komt een transformatie en dat is zeer positief. De week is de week van de geliefde en de geliefde komt op dinsdag in je energy en this is zeer positief. Dus whatever de situatie is, de energy of de geliefde komt op dinsdag. En this is a zeer positive energy vibrations. Dus dinsdag wordt de beste dag, een goede dag voor je. Dinsdag en donderdag, oké? Deze week voor jullie heb je de energie van de angman en omgekeerd met de energie van de geliefde. Dus het is een week van de geliefde. En eindelijk krijg je een positive energy balance. Zoiets als je vindt je innerlijke kracht terug. En dit is zeer positief. Dus voor een relatie, je vindt echt jezelf en je vindt de innerlijke kracht met je relatie. Dus whatever de situatie is, wees eerlijk en voorzichtig over de mensen in je leven en de positivity dat je kan daarvan uitkrijgen. Oké? Whatever de situatie is. Op maandag heb je de 4 van Cup in deze card deck. De 4 van Cup is goed omdat je brengt emotional balance naar jezelf. En met dat emotional balance, dan ga je even zien positieve situatie komt uit in je leven. En daar krijg je de energy vibration van de 7 van Cups. Whatever de situatie is, realiseer hoe zeer belangrijk het is. En hoe positief het is voor iedereen. Dus niet vergeten dat liefde is de kracht van alles. En dat ga je even zien in deze week, oké? Als je bent op zoek naar relaties, je komt tegen heel veel van die energy vibration van de aarde energy mensen. Dus dat is de sterrenmensen, de sterrenboog en de maagmensen. Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration van de geliefde. En whatever is de situatie, sommige mensen gaan even weglopen van de situatie. Sommige mensen gaan realiseren dat bepaalde mensen in zijn leven geven geen positieve energy uit, dat soort van dingen. En ze gaat ook even realiseren hoe zeer positief bepaalde situatie is. En je gaat even op een goede voet. Je gaat de transformatie in je relatie, een heel grote transformatie in je relatie even gaan doen. Dus wees voorzichtig, wees oprecht naar mensen in je leven, want dit is zeer positief. Whatever de situatie was, it is now over. En je gaat even verder en positief in je leven, oké? Hier hebben wij de 2 van zwaarden, met die energie van de 2 van zwaarden. Je hebt de 3. De 2 van zwaarden is dadelijkheid. Whatever gebeurt in je leven, nou krijg je dadelijkheid over een relatie en een situatie, oké? En je mag kiezen om te blijven of verder te gaan. Je ziet een situatie hier dat speelt en je gaat even nadenken. Oké, nou zie ik het. Nou zie ik wat speelt hier. En je gaat even kiezen om even verder te gaan. En bepaalde situatie, bepaalde vriendschap. Ik kon dat jij heeft een vriendschap met de buurman of de buurvrouw of een ander koppel. En jullie hebben allebei gezien dat het is niet een juiste connectie. Jullie zijn van 2 verschillende werelden of hun zoeken een andere soort van situatie dan wat jij zoekt. En je realiseert dat jullie zijn niet op datzelfde level. En je gaat even zeggen, ja, dit is niks voor mij. Je ziet nou dadelijkheid met een relatie, in een relatie met andere mensen. So it's zoiets als u en je partner zie dat er is iets, dat een andere groep of vrienden of dat soort van dingen, dat is niet echt de type mensen dat je wil in je leven hebben, dat soort van dingen. En je gaat even verder met je leven op zoek naar iets anders of gewoon
je laat deze mensen achter, omdat die connectie is daar niet, oké? Dus whatever de situatie is, je gaat de mensen, je gaat laten de mensen uit, uit je focus, je gaat ze even, ja, voor mij, dit is niet de vriendschap dat ik wil hebben. En je gaat ze gewoon achterlaten, oké? Op donderdag is zeer positief. Whatever dat mensen proberen van jou om te stelen, je krijgt het terug, oké? Dus whatever de situatie is, whatever mens probeert te stelen van jou, je krijgt het terug. Omdat iemand probeert iets om te doen, maar je gaat het best wel terugkrijgen, oké? Iemand probeert iets op een verkeerde manier om te doen, maar je gaat echt je geluk terugkrijgen. Dus die mens die probeert bepaalde dingen van jou terug te pakken, het gaat niet lukken. En je krijgt je geluk terug. Het gebeurt heel vaak, mensen. Als we gaan even verder, we hebben conflict op vrijdag. En de conflict dat je gaat krijgen, is met andere mensen. Sommige van jullie krijgen innerlijke conflict moet ik blijven in deze relatie? Moet ik een andere relatie? Ga ik opnieuw apart? Hoe zit ik uit? Hou ik van mezelf? Dat soort van innerlijke conflict gaat jullie krijgen op vrijdag, oké? Maar wees voorzichtig wat de situatie is voor jullie, want het kan op verschillende manieren komen. Maar vrijdag is een goede dag voor jullie, dus donderdag, dinsdag en vrijdag is een goede dag voor jullie. Whatever de situatie is, whatever de inner conflict is, werk daar even door. Werk het uit met jezelf. Vraag om dadelijkheid. Als we gaan even verder, hebben wij de 9 van Pentacles. 9 van Pentacles is een zeer positieve kaart van wekens, doordat je hebt de koningin van de staven, de koningin van de staven. Dus whatever de situatie is, je hebt de energy. Whatever it is, deze man moet je wel wat geld aan jou betaald. En het gaat je best wel lukken. Het gaat je best wel redden. Dus whatever de situatie is, wees voorzichtig. Wees dankbaar. Ja, het heeft je leven bijna gekost. Wees dankbaar. En laat het even achter en move vooruit. Je moet er echt vooruit in je leven gaan kijken. Vooruit in je leven. Dus voor jullie kreeftmensen, dat was een situatie dat heeft mee te maken met de koningin en de koningin en de koning van de Pentacles. En dat is de energy vibration van de stier, de maag en de steenbok mensen. Whatever de situatie is, whatever de conflict is, wees eerlijk en voorzichtig en gebruik dit met positive energies. Je moet even realiseren hoe zeer positief het is en snap dat bepaalde situatie gebeurt voor een reden. En whatever de conflict is, je moet hier best wel het op een goede manier even gaan uitwerken. Zeer op een positieve en goede manier even de dingen gaan uitwerken. Oké, dus het is best wel een week van liefde. Het is een week van dadelijkheid over je liefde. Het is een week van dadelijkheid over je vriendschap met andere mensen. Het is een week wanneer je gaat even zien bepaalde aspect van jezelf dat dit geeft mij geen voldoening, dit soort van ding. En je gaat even zien dat whatever de situatie was, whatever de situatie is, kan blijven. Je gaat even zien een positieve situatie dat even gaan bloemen in je leven. En met deze positieve situatie, je gaat even zien meer dadelijkheid over je weg. Je gaat vooruit. Je gaat even leren om jezelf te genezen door liefde aan jezelf te vertonen. Je krijgt innerlijke conflicten
voor sommige mensen. Maar sommige mensen krijgen conflict met die energy vibration van de aardemensen. Sommige mensen komen in contact met deze mensen en dit wordt een heel positieve relatie. Omdat de kreeft en de steenbokmensen zijn een goed connectie. Dus de nummer 6 en nummer 66 is de energy vibration voor de week. En 6 is liefde, mensen. 6 is een liefde. Dus er is een negatieve invloed over de nummer 6. Maar 6 is liefde. Dus whatever de situatie is, je gaat even zien een zeer positieve situatie. Transformatie is de naam van deze week. Transformatie. Whatever de situatie is dat gebeurt in deze week is over transformatie, relatie. Je gaat even zien dat je hoort niet en je connect niet met bepaalde mensen en dat soort van dingen. Dat is transformatie. Transformatie is wat komt best wel op in deze week. En dan heb je de energy vibration van Orion. Orion. Dus je kan connect met deze beams. And you can connect met them door meditatie en dat soort van ding. Dat is een zeer positieve situatie. Door meditatie en op een positieve sens waar je connect met andere wezen. En dit wordt zeer positief. Dus het is een week van transformatie en ik wens jullie heel veel succes. Heel veel van jullie gaat je twin flame en je soulmate vinden in de aardemensen, de maag, stier en steenbokmensen. Duidelijkheid over een koppel dat je weet of een groepen mensen dat je weet om even achter je te laten en even vooruit te gaan in je leven. Whatever dat was gestolen van jou komt terug. Dus dit is zeer positief. Dus whatever de situatie is, het wordt echt een positieve week. En ik ga zeggen namaste tot volgende week.